Vol naar die heren. Daar net heen. Kom je. Kom je. Dan zullen we even bij de piekjes zijn, jongen. Och je. Ja. Want die avond, dat vind ik altijd lekker. Als je komt, zodra ze me vernemen, dan komen ze bij me. Nou, dan zet ik er even wat bij, wat op een hurk. Even over de beulen strikken. En deze ma die vindt dat ook fijn. Dan wil je hem er ook bij. Vind je dit mooier als in een huiskamer zitten? Dit is mooier als thuis in de kamer zitten? Ja. Jongen, je mag nog in een hoek zitten, hoor op. Maar je zijn ketsen, mensen nu, die kun je wel op een schouder zetten? Ja. Dat wil wel wel zien dan. Ja, maar ja, dat moet ze me krijgt doen aanwollen, hè? Hè, dat moet ze me krijgt doen aanwollen. Hè? Ja, maar me krijgt doen aanwollen, wat is dat? Normaal wil je dan vleuren we hem zelf op. Hè? Ja, hoppakee. Hey. Nou, kom doe er nog maar uit. Het gaat nog mooi weg met die. Praat je echt in? Ja. Oké, even komen ze. Nou jongens, kom maar even, hè? Kom hier even. Ja. Het is even zijn, hè? En als dit hier op een kap mee mee verzamelen. Pikje? Ja. Maar ja, het is ook een spultje samen mee. En dan ben ik een echte wapen, hè? Als ze schierlijk net meer lezen, Dan gaan ze voort. dan slaat hij ze. Kapper aan. Ja. Dat mag ik me. Dan is het leven door. Dan is het leven door, ja. Dan moet er weer naar je komen. Maar zolang het ze goed lezen, nee, dan. Ja, ik ben er wel bezig mee, maar het is net zo dat ik echt de site van nou. Die pikken die had even geleven hier. Dat kan ze wel vergeten.